Mayoría ya abo como paciente conoce el enfermero vestido en uniforme blanco. ¿Acaso va a poner bomes que a persona tras el uniforme que te ayuda, guía, cuida y sirve con amor? Mijn naam is Deborah Meijnals, Mingeel, getrouwd. En ik werk op de poli-oncologie. En op een gegeven moment begon ik slecht te eten. Mijn eetgewoontes veranderden. Het is heel makkelijk dingen kopen, bestellen. En ik kwam heel veel gewicht aan. En ik ben normaal gewend om te sporten, daar stopte ik ook mee. Ik werd een beetje lui. En wat gebeurde er nou? Wanneer ik op het werk kwam en ik moest de trap op, want ik neem graag de trap. Dan was ik zo moe. Ik had zoveel last van mezelf, van mijn gewicht. Want intussen was ik 20 kilo aangekomen. En ik dacht, dit kan gewoon niet zo verder. Ik moet er wat aan doen. Ik ben toen begonnen met mijn eetgewoontes te veranderen. Ik heb gezocht op internet, wat kan ik het beste doen? Ik ben naar de huisarts gegaan. Ik heb een verwijzing gevraagd voor de diëtiste. En die heb ik ook gekregen. Ik ben naar de diëtiste geweest. En ze heeft me wat adviezen gegeven. Toen ben ik begonnen met mijn afvalproces. En het begint eigenlijk bij een mindset. Het is heel moeilijk, want je bent in een bepaalde gewoonte terechtgekomen. En nou moet je dus gaan veranderen. En alles begint met je mind. Ertoe zetten van, ik wil dit niet meer. Ik ga er wat aan doen. En het is me ook gelukt. Ik ben anders gaan eten, gezonder gaan eten. Ik ben gaan sporten. En wanneer je ziet dat je resultaat hebt, dan motiveert het je nog meer om door te gaan. Ik werk natuurlijk op poli-oncologie. Voor de mensen die dat niet weten, dat is een afdeling waar mensen dus behandeld worden die onder andere kanker hebben. En wordt ook geadviseerd door de oncologen om te bewegen voor je gezondheid. Om in beweging te blijven, om gezond te eten. En ik denk, ja, dat moet ik zelf ook doen. Toen ik met het proces begon en ik begon af te vallen. Wat ik dan leuk vind is dat de mensen om je heen, je collega's, maar vooral patiënten dat ook merken en dan zeggen van, je bent afgevallen, wat heb je gedaan? En die willen graag weten hoe je het hebt aangepakt, omdat zij het ook wel willen, maar niet weten waar ze moeten beginnen. Dus ik heb heel wat patiënten ook advies gegeven, wat ze kunnen doen, hoe ze moeten beginnen. Want ja, je moet goed voor jezelf zorgen. En het goed voor jezelf zorgen begint bij nadenken, wat wil ik, hoe ga ik dat doen? En je ertoe zetten. En ik ben blij dat het mij gelukt is. En het is niet iets van een maand of 2 maanden of een jaar. Het is een leefgewoonte. Dus dat wil zeggen, dit moet je elke dag, moet je dit blijven doen. Investeren in jezelf, in je gezondheid. En ja, dat is tot nu toe gelukt. De oncologen die zien de afvalproces en die zijn er heel blij mee. Want ja, je bent een voorbeeld voor anderen, voor je collega's, voor patiënten. En wat ik dan doe is dat ik de patiënt even apart neem en vertel hoe ik het heb gedaan. En dat zij het ook kunnen, want als ik het kan, dan kunnen zij het ook. Dus het is fijn dat je een voorbeeld bent voor je collega's, dat je een voorbeeld bent voor patiënten. Nadat je dan die kilo's kwijt bent, je voelt je beter, je slaapt beter, je bent helderder, je kan helderder nadenken. Je gaat met plezier naar het werk. Ja, het geeft je toch iets extra. Je voelt je fit, je kan de trap weer makkelijk op, zodat je je ook veel beter voelt, dat je beter in je vel voelt. Voor jezelf, voor je omgeving en voor de patiënten.